Ik denk wat ook speciaal was voor mij, denk ik, is patiënt wat ons een hele nieuwe stemband gebouwd het. Want die vorige stemband was beschadigd. En ons het een nieuwe stembandje gebouwd en ik heb gedacht dat dit een bijzondere ding was. En dus ik kon voorheen niet eindelijk beroemprechtig beoefenen. Ik denk die belangrijke ding in die leven is om dit wat je doet moet je genieten te beginnen. En het moet niet last wees nie. Het is net een plezier. Je moet doen wat je in die leven, ergens wat je moet doen. Het meeste plezier wat ik krijg is dat de patiënt kan opereren en dan komt terug en zegt ik ga goed, ik voel beter. En dit maakt je leven die moeite waard. Je voelt dat je daar een bijdrage maakt en mensen zijn ongemak of ongerief verlicht. Ik denk je stimuleert je brein natuurlijk aan uit. En ik denk de genen speelt zekerlijk een goede rol. En dan, zoals ik zei, je ziening van je leven. Je moet niet hang-up zien, wat ze noemen ze hang-up in Afrika. Elke dag is weer een heerlijke dag, een uitdaging voor iets om te doen. Je kan een probleem oplossen. En ik denk dat het wel stimulerend is, mensen kan daarmee helpen. We hebben, denk ik, mensen moet niet onnodige medicatie gebruiken. Gebruik dit wat essentieel is, dus je moet onnodige pijnverdovende goeders, onnodige allerlei andere dingen. Pijn die je verwerkt in je kop.